Geert, Ja. dit zou samen dus een hele fleurige uitsturing worden Een kunnen. topuitsturing. Geef maar even door een weekend naar. Cambuur wint van Excelsior. Heerenveen wint van Sparta. Rotterdam is weg. De Harkemaarse Boys winnen, komen in de top. Noppert komt haast in de finale. Ho. 8 seconden. We moeten vertellen wat er aan tafel Wat zit er aan tafel? Ja, voormalig Heerenveen-verdediger Joost van Aken. En natuurlijk Oeh. uw eigen Andor Faber. Ja. Ja. Scoorde die net die treid in Cambuur ooit een keer? Alsjeblieft, Ja? alsjeblieft. Oeh. Trouwens, vlien wieken hier Roelof een primeur. Oh. Maar het spietige wie, hij wie hem vergeten te vertellen. Oh, Zullen we dat er nog aan met dan? aan tafel maar. Aan tafel. Heerenveen wint met 2-0 van Sparta en Cambuur klimt naar 2 overwinnings op Riegen van plak 16 naar plak 9. Dit is de sportcast van Omroep Friesland en mijn naam is Arjen de Boer. New truck, big lift, old roads. We've been tearing up since way back when. Ja, de ketchupfles van Remco Balk. Er is al een manje wat uitkamer en er komt nou volle meer uit. Hij maakt het zijn tweede doelpunt van het seizoen. Let's go put some miles on it. Back of the Chevy with the engine running. 3 minuten onderwijs, de eerste corner van deze wedstrijd. En die komt bij de prat. Die stippen, de kant. Oh, daar zit die andere in. Ja, lekker doelpunt. En dan is het Nicolai Hopland, is zijn eerste doelpunt van Sportclub Heerenveen maakt het. Chevy with the engine. Oh, Oberoa. Dit hier met Mersekin, hè. Cambuur komt er net uit en daar komt Excelsior en Oudeby op de kant. Voorzet, nou Joks, nou die gaat achter. Komt Dave Loek naar binnen. Daar goeie babbel op Tresko. Tresko kunnen daar in de vier hoeken. Wat een doelpunt van Jacob Tresko. Die bal rost in de kruising. Put some miles on it. En hier aan tafel Geert van Thun, Andor Faber en voormalig profvoetballer Joost van Aken. Joost, mooi dat je er bent. Dankjewel. En we kunnen gewoon Fries praten, hè? Zeker. Want Als het goed is, kan ik alles verstaan. hij is vroeger in een Goskins zitten. Hij is natuurlijk jarenlang bij Heerenveen voetballen. Ja. En nu is het gewoon de Friese taalmachtig. Het verstaan wel. Het spreken een paar woorden, maar dat zal ik jullie besparen. Nee, jou helemaal niks. Maar welke woorden binnen dan? Ik ben toch even nieuwsgierig. Oh, nou ja, na je die en dat is natuurlijk het liedje. En zo. Dat Lang is, wie het ja, koort ja. en Chester. Ja, die? Ja. Dat soort stukjes en altijd wel onchen en dat soort dingetjes. Maar dat is het eigenlijk wel. Dat is het worden geen eigenlijk hele zinnen. Laten we daarop houden. Nee, gaan we niet doen. Gaan we niet doen. Ja, Geert, dus is toch bekend vanwege die journalistieke hoogstandjes. Hast u nog weer een primeur voor u? Ik vrees dat ik geen primeur van hem heb. Nee. Ah, dat is spietig. Nee, het is heel spietig. In dat opzicht wordt het een wat saaie sportcast. Maar wel fleurig. Maar wel fleur, want wat hebben we een geweldig weekend hoor, jongens. Als je Friese sport, daar kun je van genieten. Daar kun je zeker van Lekker, genieten. man. Andor, is het ook een mooi weekend hoor. Ik heb zeker een mooi weekend hoor. Ja, Sneuren Woudenstein. Daar hiek nog net west. Dus we hebben weer een vinkje zetten kennen. Heel goed. En het Cambuurjournaal we maken juist. Dus dat is altijd. We kijken wat leuker uit je. Zorgen dat Cambuur hier nog wint. Zo is het. Andor die constateerde op een bepaald moment dat een bal het stadion niet skopt waar. En toen realiseerde hij, het is ook maar, dat is ook net zijn dreig. Want het is de accommodatie van Harkemaarse Boys. Ja, van Dongen en de Roo. Van Dongen en de Roo. Ja. Hij stond wel eens een bal het stadion van Dongen en de Roo uitskopt. Ik denk dat dat wel gelukt is, ja. Ja, toch? Ja, Ja. dat denk ik wel, ja. Ja, heel moeilijk is dat ik net. Hey, Joost, heel eerlijk. Hij stond die wel eens zwaar gemakken om Heerenveen onder leiding van Robin van Persie? Nee, niet per se, maar ik was wel heel benieuwd. Ik keek er wel naar uit om te zien op voorhand wat ze wilden laten zien voetballen en hoe dat zou uitpakken. Nou, dat heeft niet altijd even goed uitgepakt. Nee, maar op een gegeven moment weer een serie van 1 punt. Tjen, Heracles, PEC Zwolle, NEC. Ja, kijk, dan heb je natuurlijk denk ik als groep ook wel dat je even wat vertrouwen weer moet tanken. Alleen ik denk dat ik ken nog een deel van die jongens natuurlijk die daar spelen en de kwaliteit die daar zit. Dus in die zin heb ik me nooit zorgen gemaakt voor Heerenveen. Alleen dat het anders moest, dat was wel duidelijk. Ja, wist wat hem echt geen zwaar gemakken? Sorry? Wist wat hem echt geen zwaar gemakken? Nu moet je me toch even helpen. Weet je wie zich ook helemaal geen zorgen maakt? Robin van Persie zelf. Ja. Even jij jongens, Robin van Persie. Ik kan daar niet zo heel veel mee, eerlijk gezegd. De term druk, het is ook niet iets tastbaars volgens mij. Nee, dus ik Je ervaar... voelt misschien iets meer stress, omdat je zelf ook wel weet van we hebben nou 3 wedstrijden maar 1 punt gehaald. We willen het publiek wel een beetje tevreden houden. Ze moeten ook weer tevreden op de fiets stappen richting huis. Ja, we willen gewoon 3 punten halen, klaar. Nou, dat vind ik belangrijk. Maar dat heeft in mijn ogen niet heel veel te maken met druk of stress. Omdat met een eventueel negatief resultaat zou het ook weer gevolgen kunnen hebben voor jou persoonlijk. Wat dan?
Nou ja, vroeg of laat komt dan de trainer op straat te staan. Oh, die. Ja, nee, daar ben ik helemaal niet mee bezig, eerlijk gezegd. Nee, zullen we het echt even wezen? Zou hij er helemaal niet mee bezig Nee, zijn? maar dit is echt een coole kikkerman. Dit vind ik echt mooi, hè? Jongens, ik roep al van de allereerste keer net in een warruitje. Dat komt wel goed met Heerenveen. En hij is hartstikke goed. Het moet even wat vorm krijgen, maar even wat kneden. Het is nog wat wisselvallig hier en daar. Maar Geert, toen is het langer nog mooi in de voetballerij. Ja. Alles valt of stiert maar resultaat. En daarom, maar omdat Absoluut. Geert dus al 80 jaar meer in die voetballerij, maakt je zien worden dus heel hega. Hij had het ook hoe Cambuur zijn, net in een waarheidje. Je zorgt het. Hij had het hoe Van Persie zijn. Nou ja, nou had hij 1 keer won. Dat moet natuurlijk een serie worden, maar luister naar Geert. Dat is het advies. Ik zoek dat advies. van. Ja. Ik ondersteun dit advies van collega Ander Faber werkelijk ten volle. Ja, want Joost heeft natuurlijk meer trainers mij maken. Ja. Bleun alle trainers lieken rustig? Onder welke omstandigheden dan ik? Nee, zeker Even niet. een voorbeeldje. Even een voorbeeldje, Joost. Oh ja, in Engeland heb ik er in 3 jaar 9 gehad. Nou, dat zag je ze wel met de dag ouder worden. En het verhaal ging zelfs dat eentje echt graag ontslagen wilde worden. Dus dat hij eigenlijk alles aan deed dat wij geen resultaten zouden halen. Dus geen voorbereiding. Dat vernamen zijn. Dat zijn Ja, van, het is altijd wel nou een ik dit beetje- weet. Ja, het is altijd een beetje gevaarlijk om... Met de kennis van nu, hè, bedoel ik. Met kennis van nu, maar... Ja, wat we toen de tijd hadden we wel een trainer die... We zaten er heel slecht in. Dus dan is vaak de reactie van een trainer van... oké, we gaan het meer en beter doen, want harder werken... want dan gaat het goed komen, gaan we het omdraaien. Nou, we gingen steeds minder doen, een half uurtje van het veld en zo. Wij dachten als groep van, hoe kan dat nou? En toen later, toen bleek wel dat hij reed elke keer iets van 3-4 uur op en neer naar ons. En nou ja, het was er ook wel klaar mee. Dus hij wilde gewoon ontslagen worden. Hij had die ontslagvergoeding in Engeland. Ja. Het nou jet van Ten Haag wat hij mij Den krijgt. Haag, hè? Weet je wat hij meekrijgt? Den Haag? Nee, ik weet het niet. Nee. 21 miljoen, meneer de dokter. Krijg je dat mee, hè? 21 miljoen euro. Dan snap ik zo'n trainer wel. Ja, als je zoiets meekrijgt, ja. Maar jongens, ja, zou dat ik ja. betekende dat Jeltje Rauwela, die zit rek. Ja, Hakenbrood En Haken- Hakenbrood voor eerst on. Als assistent Ja? van interim Ruud van Nistelrooy. Oké. Oké. Ja. Ja, anders was hij ook snel thuis geweest. Ja. Maar dan is het bij Heerenveen werken. Maar achtereenvolgens Marco van Basten, Ja. Dwight Lodewegers, Foppe de Haan en Jurgen Streppel. Waar van deze trainers wie bij Chinslag nou het meest onrustig? Oeh, goede vraag. Ik vond persoonlijk Streppel heel erg meegaan in de waan van de dag. Dus ja, dan kan je zeggen van als het niet goed ging, dan had ik het gevoel dat wij dat merkten. En andersom ook. Dus Dat gevoel hier ik trouwens zelf ook wel een Ja. beetje bij Jurgen Streppel. Ja. Ja. We hadden verhalen wel eens jet van het journaal. Hoe Jim Bomen Streppel wie. Ja, dat wie eigenlijk, ja, dat hoort net hoe. Er wie eigenlijk geen bal tussen. Nee, die geen bon. Nee. En hij zegt ik achter elke BM en Feyenoord, Jurgen Streppel. Hij Ja. controleerde ik de nummerborden op het bij SKW's, Quatterwoord, om te zien dat ik een nummerbord wie van het wemplak werd de chinstander van dat weekend wij kwam. ja. Omdat hij gewoon, hij wil gewoon weten van waar zit er onder content. Ja, ik weet nog dat jij mij een keer interviewde na een training. Omdat ik was niet helemaal fit en ik wist het niet helemaal. En jij kwam naar de training en hoe gaat het met je fitheid? Ga je spelen en zo? Dus mijn reactie was gewoon, ik was een beetje overvallen. En volgens mij gaf ik aan van, ja, ik weet het zelf ook niet. En het voelt kut en dit en dat. En het zit niet goed. Ja, toen kreeg ik de trainer op mijn dak van, ja, dat kan je niet zeggen. En ik zei, ja, sorry. Het is ook gewoon een menselijke reactie en zo. Dus inderdaad, dat was wel bij alles. Het was veel controle. Ja, maar waarom Zo mocht dat voelde dan? het. Je zou dan jezelf tekort doen. En eigenlijk moet je altijd doen alsof je... in voetbal moet je doen alsof je Ja. overtuigd bent van alles. En Kracht uit striel. ja, kracht uithalen. Ook van want als je wel speelt en dan kan een tegenstander bijvoorbeeld weten dat je niet helemaal fris bent. Nou, Henk de Jong die heeft dat ook wel wat. Hè? Want Henk de Jong die wil eens vertellen aan ons. Hij is wat blesseerd aan het ankel. Maar je moet er niks voor zeggen. Want dan wil het zinstander het dekken. Het eerste wat ze doen is een tackle op die ankel. Zo is En dan het ben ik wel, hem kwijt. Ja. Dat idee. Hè? Zo werkt het uiteindelijk zit ook wel. wel weer Ja. wat Er zit in wel wat in. natuurlijk. Ja. Teun Ja. Kist die dat altijd, hè? De oud-centrale verdediger van Ja. SC Heerenveen. Ja. Als hij wist, dat is toch een Brutsen 10 hier. Dus bij die- elke corner ratste Ja. die met je poort op die linker 10. Ja, Ja. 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 En van Wim Suurbier hier het verhaal dat hij de eerste beuk weer deelde in de spelerstunnel. Ja, daar kon niemand het zien. Tegenwoordig kan het niet meer met die camera's. Maar dat is wel goed. Tegenwoordig delen ze niet meer, toch? Over privacy en... dat mag allemaal niet meer. Je mag niks meer weten. We mogen niks meer weten. Daarom weten we het off the record wel vaak. Ja, maar dan mag het niet. In de ja. formulering naar dit buiten moet- helemaal Ja. heel rustig aan. Ja. Jongens, we gaan naar de stellingen. En
Ja, dan moet je wel een antwoord, Jan. Zo gauw als mogelijk, zo kwart mogelijk. En dan kunnen we de letter altijd weer op waarom komen. Andor, de eerste is voor jou. Als Henk de Jong verstandig is, dan liet hij de bekerwedstrijdje in ADO Den Haag lekker rinnen. Nee. Joost, ik heb echt alles uit mijn eigen carrière hellen. Nee. Geert, ik heb echt alles uit mijn eigen carrière hellen. Ja. Andor, must kiezen. De goal van Trenskau in Grains of de goal van Trenskau in Sparta? Grains. Geert, winnen van Excelsior. Het linkerrietje, het lekkers boven. Daar hebben we Sander van der Heijden hielder net meer van neder. We doen het lekker zonder. Lekker zonder, dus ja. En de laatste is van Joost. Ik denk dat elke keer mijn allermooiste moment bij Heerenveen nog wel in de gedachten heeft. Ja. Ja, hè? Ja. Nou, zullen we de Margaliek dat aan? Weet je, dat is een bijzonder moment. Hè? Want de rest van die vragen, van mijn categorie, leeftijdscategorie, waar was je toen Kennedy werd neergeschoten? En dat geldt echt van dit doelpunt. Ja, dat zie ik in het deel van zien doelpunt. Wij weer op vakantie. We zitten in Portugal. Prachtige route rieden wij, maar al je ooievaars en nesten. Echt bijzonder. En ik kon natuurlijk en ik kon natuurlijk net leren. Ik regelde even op telefoontje. Het is 3-12 voor Cambuur. Mitchell Paulussen. Dat gaat lekker. Ik doe godverdorie nog 1 ooievaarsnest. Zet ik op een foto. Ik zie nog een keer 3-3. Hij. Ja. En ik weet nog precies waar ik stier. Ja, hè? Dat is, Nou, zullen we het gewoon zien, jongens. In maart 2022, de Frieske derby. Heerenveen zit met 3-2 achter in het eigen Abelense stadion in de blessuretijd. En dan gebeurt dit. Komt de lange bal op Wouter van Beek. Kopt hem inderdaad naar achtertouw. Doet in de listen bij Van Beek. Daar is Miele van Ewijk. Miele van Ewijk, helpt uit. En dan is het Van Aken. En het is het draaien. Mitchell Paulussen is net de helft van Cambuur. Het is draaien. Is het? Die maakt hem uiteindelijk. Joost van Aken, toch? Joost van Aken. De slemiel van de wedstrijd is Joost van Aken. Oh, wat een derby, jongens. Wat een derby. En nevens mij, Joost, je kiest wel oeren naar Champion. Ja, ik heb het niet heel vaak meer teruggezien, dus het is wel leuk om weer te zien. Ja, wat jou dat? Kippenvel? Ja, zeker. Ik scoorde niet vaak, maar dan zo'n goal dan op zo'n moment. Dat was wel, nog een keer, Sjen? Ja, doe maar. Ja, nog een keer. Ja, gewoon omdat het zo leuk is. Ja. Komt de lange bal op Wouter van Beek. Kopt hem inderdaad naar achtertouw. Doet in de listen bij Van Beek. Daar is Miele van Ewijk. Miele van Ewijk, helpt uit. En dan is het Van Aken. En het is het draaien. Mitchell Paulussen is net de helft van Cambuur. Het is draaien. Is het? Die maakt hem uiteindelijk. Ja, en het verhaal gaat dus dat die cornervlagen, door is naar de cornervlagen daar. Ja. Daar stond die mij naar Hoes noemen heeft. En die had nog maandenlang bij daar in de vattuin staan. bij mijn vader staat hij in de achtertuin, nog steeds. Nog altijd? Nog altijd, ja. Dus dat klopt? Dat klopt zeker, ja. Wie deed het misschien wat hichtepunt van die carrière, deze goal? Ja, qua ontlading en wat het teweeg brengt, ja, is 100%. Ja, zeker. Ik wie van de morgen bij de training van Cambuur, de VAR-beschouwing op de wedstrijd van Mons in ADO Den Haag. En er zit dan altijd een plukje vaste supporters, wat oudere malje. En een van die man die zei, wie hebben je hem vandaag aan tafel? Ik zei, ja, Joost van Aken. Ik zei, die kennen jullie nog wel zeker? Oh, dan kijk ik niet. Ja, zullen er een aantal afhaken, dan vind ik wel, denk ik. Ik denk dat er een heel soort Cambuur supporters nog wel oorjekken binnen deze sportcast. Maar voor degenen die er nou nog binnen, hoe is het bij Cambuur, heren? Want vriendelijke zien je met zak en as. Nou, het verliest je in Volendam. Maar nou, ja, in één keer steen je weer in het linkerrietje. Het is confetti. Polonaise? Ja, het is alles van dat. Ja, alles, hè? Dit de mooiste en hoe opportunistisch de voetbalvrouw is. Ja. En hoe de dijkkoersen binnen. Cambuur hier behoefte aan een serie. Nou ja, dat liep het dat ze die nou wel inzet hebben. Maar die overwinning op Eindhoven. Die wie volgens terjocht al. Hier Cambuur daar in de eerste helft. Ik wel wat gelok. In Excelsior vond ik Cambuur uiteindelijk ook de verzinnen winnen. Ik al had Excelsior ook natuurlijk wel wat kansjes gehad, maar Cambuur is heel iets stabieler onder het worden. Voor de 6e keer de 0 houden dit seizoen. Dus ja, dat wie voor hier een probleem, dat is nou clear. Maar winnen van Excelsior en dat zonder spits. Ja, nou ja, dat is zo hoe Henk de Jong het altijd zei. Remco Balk, die zit natuurlijk in de spits, maar dat is geen spits. Afolabi, die kamer wel in de tweede helft, maar ja, je kan je afvragen, het Cambuur daar heel volle sterker van water. Maar dat is Nijsjoer Afolabi. Is dat zo? Ja, toch? Dat zei dus toch van tevoren, voordat deze uitzending beginnen. Nee, je Nijsjoer Afolabi wil dat. Afolabi, dat is altijd
die kan maar 20 minuten. Of die kunnen jaloeren, want die had, zoals het altijd zei, Achillespezen van papier-maché. Ja. Nou ja. Zelfs Joost van Akershoort langer volhouden bij 100%. Cambuur in de spits als Ja. Jonathan Afolabi. Dat zei het wat. Ja. Met alle respect voor Joost en zijn blessures. Er komt aan zijn wel een moment, als hij net fitter wordt, dat Henk de Jong in ieder geval een nieuwe spits wil. Hij wil het nou nog eens. Hij zei, ja, bleut dit kwakkel in, dan wil ik een nieuwe spits. Want ik ken net een heel seizoen zonder spits spelen. Dat had hij al een week echt wel onjoen. Dus dat wordt wel even nieuwsgierig om te zien hoe dat hem mij Afolabi ontwikkelt. En ook hoe de directie er staan zal. Want ja, Henk die kan wel wat wollen. Maar uiteindelijk met de directie daarover besluiten. Maar het lijkt mij net onverstandig om een nieuwe spits te halen. Dat Afolabi inderdaad niet fit wordt. Want Rulke, daar hebben we alle jaar eigenlijk nog niks van zien. Dus dat net... En Flynn Wiekers zijn van de beste positie van Rulke is. Op de bank. Op de bank. Ja, dus die zoekt net... Vier is de beste positie. Maar stel er gebeurt wat met Remco Balk. Ja, dan ben je on. Want inderdaad, Rulke wil je er net deel zetten. Zou het een mogelijkheid wezen om Milan Smit even waarom te hieren? Ik heb juist even zien naar AZ Go Ahead Eagles. Ja, wat speelt hij? Milan Smit komt 8 minuten voor het einde nog even in de wedstrijd. Ja, maar dan snijdt Cambuur hem zelfs in de vinger. Want zij hebben al je clausules dat als hij een x-aantal wedstrijden bij Go Ahead speelt, dat ze dan een bepaald bedrag krijgen. Dus hoe jij hij die wedstrijd speelt, hoe jij de Cambuur, dat geldt weg. Ja, dan werd het in die huurperiode. Maar ja, misschien er binnen natuurlijk wel wat voor een skippelijke band tussen Henk de Jong en Johnny Jansen. Dus misschien dat er bij PEC Zwolle nog wel een speler is. Een Maar dan ben ik voor een skippelijke band tussen Henk de Jong en de meest daar in Liverpool. Sipke Hulshoff. Is er net nog een jongen die daar afvalt? Nee, die kans die is niet heel. Maar dat had te krijgen met de wetjouwing in Engeland. Misschien dat Joost het beter weet. Maar dat had ze mij maar een x-aantal spelers om buitenlandse clubs verhuren. Ik weet het net helemaal zeker. Maar dat leidt qua regeljouwing wat ingewikkeld. Dus Oké. dat... Wist je hoe dat zit, Joost? Nee. Nee. En dan nog wat, hè? Want hoe kun je nou Benjamin Pauwels? Hoe kun je nou ziek worden in de bus? Griepaanvalletje, hè? Ja, in de bus. Acuut Hij stond het wel eens aan in de bus, dan ben je onderwijs en dan weer een keer tijdens de weer. Ja, wagenziek misschien, maar Als iets verkeerds gegeten of zo. geen idee. Ja, hij wie al net hier al fit. En nou ja, tijdens de wedstrijd op een gegeven moment toen water nog minder en minder. Dus toen... Trainde hij mooi vanmorgen? Nee, hij is er net bij het Senado Den Haag. Nee, hij is echt hij is ziek. Dus hij moest rekenen een held al uithellen weer al een snuur. Ja, toch een mooie overwinning van Cambuur 1-0 winnen bij Excelsior. prima. En de ouderin Henk de Jong uit de schroeven. Zeker, hij wie vooral echt heel goed te spreken over de strijdlust die bij Cambuur erin ziet. We moeten aan de bal beter worden, want dan was verdedigend ik nog volle beter. Als hem zelf haast, hoeft ik net zo mooi te verdedigen. Op bot te verdedigen. Hè? Dus daar maken we elke dag mee bezig. En dat doe ik met de trainers en met de jongens. Want die jongens zijn zelf er heel goed mee bezig. Ja, dat had nog ik met de meidje dat de wedstrijd winnen is. Dan is ik steeds makkelijker voetbal. En dat is gewoon, voetbal is gevoel. Dat moet fit wezen, dat moet een idee van voetbal. Maar dan is het gevoel. Hè? En die jongens krijgen steeds meer zelfvertrouwen. Ja, dat zei Henk de Jong. Ja. Nou rint het contract van Henk rint onder eind van dit seizoen. Ja. Dus zal Griff evalueerd worden in de winterstop. Ja. Over een eventuele verlenging. Of gist er van u dat Henk sowieso dwande is, maar als je een laatste seizoen... Nou, dat ging net sowieso vanuit, eerlijk zijn. Want ik vind hem nog altijd wel de meest passende trainer voor Cambuur in deze fase. Dus zo in de assistentie. Nou, het was vaker zijn iets meer ondervinding bij kindermatten. Die jongens die er binnen ben jong, maar het ben talentvol, maar jong. En ik zie je toch nog wat meer balans daarin. Dus ik zou zeggen, ga maar door. Maar ja, dat bepaalt het net, hè? ik ga er niet over, gelukkig. En wat er ook besloten wordt, ik lees er echt net een seconde wekker van, eerlijk zijn. Maar waarom zoest het verhoorde? Nou ja, verandering van spijs door het eten. Maar dan komt de vraag, wie dan? Nou, zou ik zeggen, zorgens bij AZ, of die jongen uit Bedaat misschien hier heen wel. Jan Siersma. Jan Siersma, hele talentvolle jongen. Ik weet, het is heel raar, want ik zie het lessen naar Ziggo te zien, een of andere Europees, is zoveel Europees voetbal, ik weet het niet meer. Maar daar zit er Alex Pastoor. Wat een fantastische analist is dat, joh. Die is goed, man. Ja. Ik denk, maar zo Alex Pastoor... Ben je een goede trainer, of net? Nou, dat is zeker een goede trainer. Heb ik bij Jervingen, heb ik natuurlijk assistent-trainer West. Maar ik denk dat hij bij ESPN meer verdient als analist als wat hij krijgt bij Cambuur als hoofdtrainer. Ja, dat denk ik. Dat zou kennen. Maar ik vind hem echt goed. Dan zou ik echt eens een keer denken aan Alex Pastoor. Nou ja, waar weet. We nemen het mooi, Geert. We nemen het mooi. Dus dit is even weer een adviesje gratis. Gratis. Hoe voest jij Jervingen voetbal in Sparta, Joost?
Ja, ik vond dat ze wel redelijk goed voor de dag kwamen. Sparta is toch altijd wel een lastige ploeg, denk ik, om tegen te spelen. Niet echt in goede doen, hè? Ook niet echt in goede doen. Maar dat werkt minder spectaculair dan vaak in de wedstrijd. Dat wel. Maar ik denk dat ze zelf ook wel iets hadden van... we gaan iets minder spektakel, iets minder risico. En we moeten in ieder geval 3 punten pakken. Logisch toch dat je in zo'n fase even kiezen. Dan maar een wat mindere wedstrijd. Maar jongens, ik mat je hem onderbreken. Ik mat je hem onderbreken. Meest het niet. Ja, want daar is hij, hè? Nou jongens, staat er maar in. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Waar heb ik aan de telefoon? Er hing het nou een Mr. X, of ja, die hing het aan de telefoon. We moeten nou eerst vragen stellen en die worden alleen nog beantwoorden met ja of met nee. Die worden alleen beantwoord met ja en nee en dan kunnen we daarna kijken van wie deze Mr. X is. Ik doe het in het Nederlands, dat houdt al een beetje in dat hij of zij geen Fries verstaat. Nou, de eerste vraag mag gesteld worden door Joost. Ben je een voetballer? Ja. Heb jij in het verleden bij Heerenveen gespeeld? Nee. Heb je in het verleden bij Cambuur gespeeld? Ja. Had dezelfde achternaam als de back van Excelsior. Ja, dat klopt, hè? Wie is dat? Bronkhorst? Oh, dit is scherp. Dit is scherp. Dan ben je al een heel eind. Dat is Bronkhorst, rechtsback. Ja, dat is dezelfde achternaam. Dat is wel dezelfde achternaam. En oudspeler van Cambuur? Ja, oudspeler van Cambuur. Nou? Nu moeten jullie mij even helpen. Ik moet bekennen, volgens mij heeft Giovanni van Bronckhorst nooit bij Cambuur gespeeld. Nee, dat klopt. Ik kan even niet op een voornaam komen, dus... Ja. Nou, ben je van Bronkhorst? Niet van Bronkhorst. Ja, hij is er van Bronkhorst. Zullen we maar gewoon zeggen, jongens. Raymond Bronkhorst. Ja, dat is het. Sorry, Raymond. Ik was je naam even kwijt. Even voornaam. Tegenwoordig de trainer van IJsselmeervogels. Van harte welkom. Yes. Ja, daar ben je. Trainer van IJsselmeervogels. Maar laten we vooral niet vergeten, ook 3 seizoenen gespeeld bij Cambuur. Onder trainer Roy Wesseling. Noem even wat spelers uit die tijd. Thijs Houwing, René van Rijswijk, Jamal Akkertjar, John Stegeman. Kijk, vanaf we kennen ze allemaal, Geert, hè? We kennen ze allemaal nog. Het waren die legendarische jaren dat de Cambuur-fan blij was met een puntje thuis tegen Telstar. Dat waren de legendarische jaren dat ik betreurd werd als vaste volger van Cambuur. Dat ik een golf van medelijden uit de hele provincie over me heen kreeg. Een 17e plek was vrij normaal toen in die tijd. Nou jongens, zo meteen hangt hij op. Hou eens op. Hey, sinds dit seizoen trainde bij IJsselmeervogels, Raymond, in de 3e divisie. Dit weekend gewonnen met 5-1 van Urk. Dat is een goede generale voor de wedstrijd straks tegen Heerenveen. Ja, zeker. Waarin we de wedstrijden ervoor niet tot scoren kwamen. En nu 5 keer was dat zeker een goede generale, ja. Ja, jullie hebben natuurlijk, of jij hebt Heerenveen geanalyseerd. Waar kun je ze pijn doen? Waar kunnen we ze pijn doen? We hopen ze pijn te kunnen doen in de achterhoede. Ik denk dat daar toch wel wat mogelijkheden liggen. En ja, wel vooropgesteld dat Heerenveen wel echt een slechte dag en wij een hele goede dag moeten hebben. Want uiteindelijk is Heerenveen natuurlijk gewoon een stukje beter. Alleen, ik denk wel dat daar wel wat mogelijkheden liggen. Ja, en wat dan specifiek? Want trainer Robin van Persie was afgelopen zaterdag nou juist heel erg tevreden over zijn achterhoede. Zeker, want ik ben ook geweest. En ik moet zeggen, de eerste 25 minuten gaven ze ook echt vol gas, moet ik zeggen, Heerenveen. Zet ze Sparta goed onder druk. En heel verdiend op 1-0 voorsprong. Maar ik denk wel op het moment dat je heel snel van kant kan wisselen, ja, dat daar wel mogelijkheden liggen. Oké, in 2016... Toen stonden IJsselmeervogels en SC Heerenveen ook tegenover elkaar. Toen werd het 0-1 door een laat doelpunt van ene Reza Goganiat. Was er trouwens 1 speler van Heerenveen die kreeg een gele kaart. Enig idee, Joost? Dat was ik zelf. Ja, dat was je zelf. Ja. maar zijn dit voor profs nou altijd vervelende potjes tegen amateurs? Ja, hier kijk je niet naar uit. Nee. Waarom niet? Het is altijd lastig. Je hebt niks te winnen. Je hebt alleen maar te verliezen. En zij gaan meer dan 100%. En dat voel je ook aan alles. Ze kunnen ook wel voetballen, hè? Het zijn vaak gewoon echt goede spelers. Dus het is, je moet zelf echt scherp zijn. En dat is vaak het probleem, dat je dan net wat minder schermte hebt in het hele team. En dan wordt het een lastige avond. Ja, daar hamer jij ook op, Raymond, dat er wel echt wel degelijk wat te halen valt? Ja, zeker. Kijk, zelf als prof ook natuurlijk wel bekerwedstrijden tegen amateurs speelt. Wat je zegt, daar zitten de jongens niet echt op te wachten van de BVO. Door de weekse avond om 9 uur nog eventjes naar IJsselmeervogels en Spakenburg.
Al hebben wij natuurlijk wel een gigantisch mooi complex. Hè. Het lijkt wel een beetje op een stadion. Dus wat dat betreft is het voor de jongens van Heerenveen wel een heel mooi affiche even goed. Maar daar hameren we wel op. En wij moeten gewoon net boven onszelf uitstijgen om een goed resultaat te kunnen halen. Ja, maar Raymond, want jij zei net ook al, hè, jij hebt met Cambuur ook wel tegen amateurs gevoetbald. Was jij erbij tegen ASVH? Nee, gelukkig niet. Daar was je gelukkig niet bij. Nee, dat Cambuur die heeft verloren daar bij ASVH met 4-2. En die kregen daarna ook allemaal nog een boete wegens een gebrek aan inzet. Ja, zeker. Maar wie is de gevaarlijkste man bij Heerenveen, denk je? Ik vind Brouwer wel echt een hele goede speler. Luc Brouwers, ja. Ja, vind ik echt wel een goede middenvelder, moet ik zeggen. En de rechterspits, zijn naam weet ik even niet, maar dat vond ik wel aardig spelen. Met die linkspoot schoot hem ook aardig binnen tegen Sparta. Chapeau, Trensko, ja. Dus daar zit wel... En dode spelmensen zijn ze wel heel erg gevaarlijk. Hoe leeft het in Spakenburg? Merk je dat al? Wordt er echt naartoe geleefd naar die wedstrijd? Ja, zeker. Kijk, voor ons is de competitie natuurlijk wel super belangrijk. IJsselmeervogels hoort gewoon in de tweede divisie. We spelen nu 1 divisie te laag. Dus wat dat betreft ligt daar echt wel de focus. Maar 2 weken geleden speelde tegen Eemdijk in derby, was er 5000 man. Is er een noodtribune, is er daarnaast geplaatst. En die staat er nu nog voor Heerenveen. En voor mij zijn alle zitplaatsen ook alweer uitverkocht. Dus. Nou, wordt het een ouderwetse heksenketel dan? Dat is wel de bedoeling. Ja. Sportpark de Westmaat in brand. Ja. Morgenavond. Nou, dat zou mooi zijn. Je kijkt er echt naar uit. Hè? Dat hoor ik aan je stem. Ja, kijk, en het komt nu ook goed uit. Hè. Wij zijn ook het aankomende weekend wij geen wedstrijd. Dus wat dat betreft is het voor ons ook denk ik de ideale week om een bekerwedstrijd te hebben tegen de profclub. Ja. En want heel vaak, stel je houdt het lang vol tegen de profclub, je moet allemaal tot het gaatje gaan. Ja, dan is de eerstvolgende competitiewedstrijd altijd wel weer een dingetje. Ja, en dat hebben we nu niet. Dus wat dat betreft kunnen we nog net even verder gaan. Ja, nou, ik ga er zelf naartoe. We beginnen om 9 uur. Als het verlenging wordt, penalties. Hoe laat ben ik thuis, denk je? Het is 1,5 uur rijden. Ja, nou, dan ben je een uurtje van thuis, denk ik. Een uurtje van nou, geef ik dat vast door aan mevrouw. Wie moeten we in de gaten houden van jullie? Want ja, wij kennen natuurlijk in Friesland IJsselmeervogels ietsje minder goed. Wat zijn jullie sterkere spelers? Ze hebben 1 speler van Cambuur, toch? Boerlagen, Boerlagen. nog bij Cambuur gespeeld. Boerlagen, zeker. Ja. En hebben wij natuurlijk wel meerdere jongens die bij de profs hebben gespeeld. We hebben ook bijvoorbeeld een Kai Ramstein in de selectie hebben we rondlopen. We hebben Junior van der Veld die op Utrecht heeft gespeeld en ook in het buitenland heeft gespeeld. Dus we hebben echt wel wat jongens vanuit het betaalde voetbal. Maar ik denk onze grootste kracht is dat wij echt als team spelen. En ik denk dat we wat dat betreft niet echte uitblinkers hebben. Oké, nou ja, laatste vraag, ja. Ja, laatste vraag is, want jullie willen absoluut kampioen worden volgens mij, Raymond. Want die prachtige derby tegen Spakenburg moet terug, hè? De rode tegen de blauwe. Die moet zeker terug, ja. We hebben nu tegen Eemdijk gespeeld. Was ook leuk. Alleen tegen Spakenburg. Dan is er nog 2 keer zoveel publiek. En dan, dat leeft nog veel meer dan tegen Eemdijk. Ja, maar laten we eerlijk zijn, dan hebben we slecht nieuws voor Raymond. Want Hakenwasse Boys komt eraan, jongens. Ja, Hakenwasse Boys, Raymond. Ja, wint even van Dobo afgelopen zaterdag. Ja, heel mooi. Dat is heel goed voor ons. Ja, dat is zo. Ja, loopt Dovo niet weg. Nee. Laatste vraag dan nu echt. Wat wordt de uitslag, denk je, morgen? De uitslag wordt 2-1. 2-1. En is dat na verlenging of gelijk binnen 90 minuten? Nee, doe maar binnen 90 minuten. Binnen 90 minuten. Oh, dat scheelt dan weer voor mij ook. Dat is ook wel fijn. Lekker vroeg thuis. Hey Raymond, heel veel succes en ik zie je morgen. Yes, tot morgen. Doei. Oké, Raymond Bronkhorst, jongens. Leuk, man. Compliment, Arjen. Origineel, hè? Ja, vond ik zelf eigenlijk ook. Ja, dat je ons hebt geholpen, denk ik. Anders had het niet geraden. Nee, het was goed met die Bronkhorst. Ik denk, welke back is het mee? Ik denk Warmerdam. Had die Bronkhorst ook niet nog een enorme kans? Vlak voor rest. Een peetje, hè? 3 keer kon die zitten. Hoe kon 3 keer zitten? Ja, daar kwam u wel even heel goed bij. Ja. Goed, we gaan weer naar Heerenveen, jongens. Want we zijn, Heerenveen, wie wat minder frivol als in de Vaggie in de wedstrijden. Collega Roelof de Vries die het verslag en die zei... Ja, heel negatief, hè? Die negatief. Die ik net leuk thuiskam snurren. Nee, wie is chagrijnig. Ja, hij vond er niks aan. Hij vond er niks aan. En dat wil Heerenveen voor. Doelpunt wie oké. Ja, dat waren mooie goals. Dat waren toch prachtige goals. Ja. Maar goed, Roelof die zocht dan naar Oude in de catacomben de trainer op, Robert van Persie. En zag het volgende interview. Onze manier van verdedigen vond ik vandaag de grootste winst. Je hebt natuurlijk ook altijd gezegd, ik wil graag het publiek van maken. Ja. Heb je het idee dat vandaag ook gelukt is? Ja, ik denk dat het vandaag een hele spannende wedstrijd was.
Ik denk dat de fans echt wel vermaakt zijn. Met zeker wel mooie acties ook. Maar ik denk dat je de fans ook wel vermaakt met heel goed verdedigen met elkaar. En duels spelen en winnen. En strijden voor iedere meter. Dat hebben we vandaag gedaan. En op basis van de sfeer na de wedstrijd. En ook zeker richting het einde van de wedstrijd. Kan ik wel denk ik concluderen dat de fans blij naar huis gaan. Niet heel leuk om maar te kijken als ik eerlijk ben. Oké. Nou dan ben je misschien een van de weinige fans die het niet zo leuk vond. Ja, denk je dat? Ik denk dat de meeste fans wel een mooie avond hebben gehad. Ja, daar is de wedstrijd echt Joost. En dat is verdediger. Heeft ook wel in instelling tegen Roelof wel een hele leuke wedstrijd zien? Ja, ik vond het wel vermakelijk. Ze zaten er kort op, ze waren agressief, veel duels. Niet alles gaat goed natuurlijk dan, en maar dat hoeft ook niet. Maar ik denk dat het publiek, dat is wat ze willen zien. Dat ze er kort op zitten, dat ze agressief zijn. En ja, dat je dan 2-0 wint tegen Sparta in de situatie waarin je zit. Ik denk dat iedereen wel een fijne avond heeft gehad, maar Roelof toch? niet. Nee, Roelof niet. Het is heel bijzonder. Maar Do heeft natuurlijk het senior lang heeft ook betellen voetbal spelen als verdediger. Ja. Lester en ik speciaal op de defensie? Maar niet per se, want ik vind het aanvallen leuker om naar te kijken. Maar ja, uiteindelijk ze hebben wel heel veel goals tegengekregen. Dus dan ga je wel kijken van waar zou dat dan aan kunnen liggen. Maar het is vaak ook een wisselwerking van het hele elftal. Dus er zijn natuurlijk heel veel druk naar voren en ja, laat je ook ruimtes achter. En ik weet zelf als verdediger in grotere ruimtes, mensen die op je afkomen in overtal, het is gewoon soms moeilijk. Dus het ligt zeker niet alleen aan de verdedigers, maar ik denk dat het echt een teamding is. Ja, maar bijvoorbeeld die Hopland, die werd nou omschreven toch van Persie ik als een cadeautje. Van, eerst, hij was eigenlijk zoen als backup van of Bogniewicz of van Sam Kersten. Maar hij manifesteerde nou dusdanig dat hij gewoon eigenlijk onomstreden is op nota. Ja, terecht dan denk ik. Ik zag hem voor het eerst volgens mij spelen toen hij inviel bij Twente uit, dacht ik. Dat zag je wel aan hem dat hij echt kan voetballen. En goed koppen. En goed kan koppen. Ja, die anderen zijn fysiek denk ik al wat verder, maar ook wat ouder. Dus hij heeft ook nog wel wat tijd om zich te ontwikkelen, denk ik. Maar je zag wel potentie. Dus altijd de vraag natuurlijk hoe dat op langere termijn zich ontwikkelt. Maar ik denk dat hij wel een goede speler is voor Heerenveen. Het voordeel natuurlijk van Hopland is dat hij volle wendbaarder is als die Oretwa. Want Bogniewicz en Kersten die binnen toch vooral statisch. En nou ja, Hildo Bogniewicz, dat is krijgt een stekpeel in de groen. Die beweegt haast net. En dan is het wonderlijk dat ze wat een wendbaardere verdediger dan hij staat. Ja, ze moeten elkaar wel. Het belangrijkste is dat ze elkaar ook aanvullen. Ja. En dat hoeft niet altijd misschien de twee beste te zijn, individueel, maar als ze samen maar complementair zijn, zeggen ze dan. Maar waar vormen ze altijd een mooi koppeltje? Maar waar voest het noffelijk om uit te voetballen? Centraal achterin? Ik vond het wel fijn om met iemand die wat beetje fysieke power en snelheid had. Dan kon hij voor mij een beetje de gaatjes dichtlopen. Dan wist er altijd wat een voetballende verdediger. Ja, in het begin zeker. Later werd dat minder belangrijk. Dus in Nederland wordt er natuurlijk wel wat aandacht aan geschonken. Maar in het buitenland is dat totaal niet. Als je hem wegschiet is het ook goed. Als je tegenstander maar niet scoort. Maar vroeger, wie stond altijd al verdediger? Toen stond begon met voetballen? Nee, ik begon voorin. En dan ging ik op een hoger niveau spelen. En dan kwamen ze erachter dat ik voorin niet goed genoeg was. En dan ging ik langzaam naar achter. Maar toen had je nog wel bij Ajax had je nog een beetje. Dan speelden ze nog zo die 3-4-3 met libero, soort van. Zeiden ze, dat is een mooie plek voor jou. Dan kan je maar ook ziet in de jeugdopleiding van Ajax. Ja, en dan kan je zo een beetje eigenlijk vanuit het middenveld het spel verdelen. Maar ja, op een gegeven moment ik werd langer. En ik werd eigenlijk qua postuur en lengte werd ik gewoon een centrale verdediger. Dus toen moest ik me ook nog centrale verdediger gaan voelen natuurlijk. Dat heeft wel even geduurd. Ja, dat is nooit gelukt volgens mij. Nee. Heb je nooit lekker... Kijk, ik ben hier verdediger van beroep met overtuiging verdediger. Nee, nooit. Vond je het wel leuk om te verdedigen? Ja, leuk. Als wij trainden... Als wij trainden en we moesten verdedigen, dan had ik zoiets van, ja, maar wanneer mogen we opbouwen? Maar, snap je? Dat heeft er altijd in gezeten. Ik moet wel zeggen, Joost, hoe is het nou nice missist, maar dat blauwe echt, de zoest wel een goede verdediger wezen kennen. Uitdelen, incasseren. Ja, dat is toch anders gebleken. Ja, maar ik was niet echt een harde verdediger of zo. Ben ik nooit geweest. Dat zal ik ook nooit worden. Hè? Ik ben nu spits, Ouderkerk 7. Ouderkerk 7. Moet je niet onderschatten hoor. Welk niveau is dat? Vijfde klas. Vijfde klas. En een hele bekende team in Noord. Weet je wie er spelen? Nou? Ja, de vrogertjes. De vrogertjes, ja zeker. En kennen die er wat van? Nee. Ja, die zijn goed voor de sfeer daarna. Maar dat zit ook dus bij wat zei je? Oude Kerk 7, ja. Zit ook in de spits? Ja, of soms een beetje rechts, links buiten. Maar dan, als de bal in de buurt komt, dan gaan we wat doen. Hoeveel heeft er al in liggen? 3. Maar dat
Ja, dat mag ook geen naam hebben. Nee? Dat mag echt geen naam hebben. Nee. Trouwens, Vlien Wieke, toen hier Roelof een primeur. Maar Roelof is hem toen vergeten te vertellen. Oh. Ja. Maar Maar het is goed, nog wel altijd geheim bleun, dus het is nog wel altijd een primeur. het is nog toch een primeur. eigenlijk altijd een primeur. En dat gaat oer Lucas Bijker. Die kist ook, hè? Ja, Lucas zeker. Bijker. En Lucas Ja. Bijker had een nieuwe club. Ja, hij wie in de podcast. En hij zei ook van, ik wil heel graag naar Cambuur of in de KKD. En, Ja. ach ja, ik ben beter als de backs die het Cambuur de Noost in heeft. Hij zei, je moet kiezen, Mercera of Lucas Bijker of Thomas Pol. Hij zei, kan het ook moeilijker? Want ik ben van alle backs van Cambuur ben ik toch altijd de beste. Nou, dan komt de jongens. De nieuwe club van Lucas Bijker. Enig idee? Primeurtje, jongens. Joost, gokkers? Is het KKD? Nee. Nee, Net niet. Ietsje lager. Nee, Net iets lager, iets lager. Maar wel Nederland. Ja, zeker, Nederland. Ja. ONS Snake? Ietsje lager. ietsje dan, lager. Ietsje lager. Ja, iets lager. Je moet het, ja, weet je, reserve vijfde klasse is net iets te laag, maar het zit daar ongeveer een beetje dus, tussenin. we zijn elkaar op gaan volgen, ja. Ja, precies. Kelderklassen onder elkaar. Toen staan we weer eens een keer in het oude Kerk 7. Nog Ja. een 14 dagen misschien. Nee, hij speelt het nou bij Jereveense Boys. Oké. 2. Zo. Ja. Ook voorin dan, denk ik. hoor. Als kopsterke spits, denk je niet? Ik denk Ja, het denk wel. ik wel, ja. Moet dat kunnen. Ja. Oh, geweldig jongens. Nou, Vlien Wieke, toen hingen wij trouwens de quizvraag. Ja. Hoe heet de Frieske assistent bij Sparta? Dat wie zelfs Foucault. Ja. 2 kaarten voor de wedstrijd Jereveen Sparta. Die binnen al lang uitskreun natuurlijk en verdeeld. Dat hoop ik, Maar die ja. gingen naar Gerard van der Veer uit Burgum. En we hebben nou een nieuwe prijsvraag. Nou Geert, pak je een moment. Ja, die wil. Ja. Tjewa scoorde Joost van Aken zijn allereerste doelpunt in de Eredivisie. Waar scoorde Joost van Aken zijn allereerste doelpunt in de Eredivisie. Laat u dat even weten en maak je kans op 12 van deze prachtige kaarten. Mooie zitplakken bij Jereveen Go Ahead Eagles. De veromkeer van Simone is bijgelicht. Daar hing het al je sentiment door deze wedstrijd. Het wordt prachtig, het wordt leuk. Want Jereveen is attractief. Go Ahead Eagles is dat ook. Dus, waar scoorde Joost van Aken zijn eerste doelpunt in de Eredivisie. Mailen naar sport@omroepfriesland.nl. Net lang wacht je, goud van, komen de kaarten eraan. Wedstrijd is trouwens op 10 november, is op besluiten met die jouw trein, zeg ik je. Nou, keurig toch? Doet hij netjes, hè? Zeker. Dat doet hij heel netjes. Ja, en hoe de reden knop hoeft het nou net met te hebben, want de meesten weten toch wel wedstrijd aan mee matten. Joost, die allereerste wedstrijd van SC Jereveen, dat wiet je in Ajax Ja. op 16 februari 2014. Maar is dat toen ook die eerste doelpunt in de Eredivisie toevallig, of net? Nee, dat is niet het antwoord op de... Nee, de uitslag wie 3-0 voor Ajax. Ja. Dus ja, dan kan hij net Had scoren. nog steeds gekund. Had nog steeds gekund. Lekker debuut. Joost van Aken, daar komt hij. Die allerlaatste wedstrijd, wie op 4 maart 2023 in FC Twente. Ja. Uitslag 3-3. Maar nog een jaar, dat is toch eigenlijk een relatief korte periode. Ja, dat is redelijk kort, ja. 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 Is eigenlijk iets te kort. Ja, maar Ja. die besluit om definitief een punt te zetten achter die voetbalcarrière. Ja. Om dat echt gewoon uit te spreken. Wie dat een moeilijk moment? Ja, zeker. Kijk, het zat er wel al aan te komen. Want ik had het laatste jaar bij Heerenveen had ik in januari, dus mijn contract liep af, had ik al gewoon voor mezelf, ik wil naar het buitenland, een mooi avontuur. En anders ga ik ook even goed nadenken over wat ik ga doen. En ja, toen scheurde ik in eind maart mijn kruisband. Dus dat avontuur, dat werd eigenlijk al steeds lastiger. Dus daar heb ik toen nog wel voor gerevalideerd. In de hoop van, misschien komt het nog. Ja, het kwam niet. Of een beetje Oostbloklanden kwamen voorbij. Dat was voor mij niet het avontuur waar ik naar zocht. Dus toen werd het eigenlijk steeds minder en minder. En toen dacht ik van ja, ga ik het nu nog proberen? Heb ik het nog bij Heracles geprobeerd. En toen was het... mijn gevoel was eigenlijk al van, als het geen avontuur wordt... maar ik wilde toch nog kijken of dat... echt zo zou zijn. Hè? Als je op het veld staat is het soms anders. Maar het was eigenlijk al klaar. Maar dat is een heel soort blessureleed achter de rug. Ja, zeker. Vooral knibbel? Ja. En wat nog meer? Neem eens wat. Of is het alleen nog maar de knibbel? Ja, knibbel is, als ik het goed heb, enkel, toch? Nee, knie. Nee, knie. Oh, knie. Nee, Knie. dan moet enkel. Enkel? Enkel is mijn grootste. Mijn knie is in principe goed. Enkel is Wel kruisband. kruisband. Ja, dat was de laatste, maar dat is in principe goed, ja. Oké. Ja, nee, enkel, hoe zeg je dat in het Fries? Ankel. Ankel. Nou, nee, dat is het grootste probleem, ja. Ja, maar door hier is natuurlijk wel, dus hier is in die gouden generatie eigenlijk, hè, bij SC Jereveen, mooi Sinkgraven, Sieg, Sint-Juste. Dat is ook een beetje die groep West ook bij ziet. Dus. Ja, dat is een beetje dat is, hetzelfde moment als Sinkgraven Daly dan een beetje doorgebroken. Toen had je nog Bilal, Sieg. Was een Zikoglu? Ja, Bilal. En Sieg ging daarna snel weg. Ja. Maar er was een goede lichting. Het was een goede mix. We kwamen niet allemaal uit hetzelfde jaar, maar het was wel een beetje dezelfde periode. Ja, waar wie het grootste talent van die groep?
Ik vond Deli Sinkgraven echt niet normaal. Echt niet normaal als je hem zag voetballen. Daar werd je gewoon echt jaloers van als je zag hoe makkelijk dat ging. Dus ja, dat vond ik wel echt... Ziyech, heel ander type, maar wel eens met zijn trap en zo. Dat waren hele sierlijke voetballers. Ja. En ik hou van sierlijke voetballers. Ja, hè? Maar dat wist toch zelf weg. Alleen dan hield hij het meer naar achteren taag. Wie het ik net zei, want inderdaad, er was een heel soort blessures hoor. Maar dat is toch echt in die carrière eigenlijk al een heel soort medicatie en zo speel je moest om überhaupt maar voetballen te kennen. Ja, dat klopt. Ik denk vanaf mijn 24 heb ik in eerste instantie voor wedstrijden aan medicatie gezeten. En later werd het ook gewoon voor trainingen. Ja. Dus dat is, ja, dat en daar hebben we het net op paracetamoltjes. Nee, en ook niet over ibuprofennetjes. Nee. En wat hebben we het dan wel, Loer? Diclofenac, heel veel. Wat noemen ze nog meer? Celebrex. Het werd tenminste het vrij sterke pijnstilling. Ja, en dat wie wil verantwoorden? Nee, niet per se. Nee, het werd wel gezegd van het is met alle risico's die erbij kunnen horen. Niet, Joost. Nee. Ja, ik nu ook niet. Je flikkert er wat pijnstillers en je gaat het voetbalveld op. Ja. Volle bak. Ja. Je houdt jezelf voor de gek. Ja, klopt. Je hebt geen idee hoe je lichaam ervoor staat. Je hebt helemaal gelijk. Maar ja, zeg maar als je 3-24 bent van jongens, dan doe je het, dit ga ik niet doen. Kijk, en ik heb ook wel dingen gedaan om er vanaf te komen. Dus meerdere operaties gehad. Nee, dat snap dus ik. Dat is heel goed. Dan hoop je eigenlijk... Maar ik begrijp dat van een club ook niet. Want hoe ga je dan met je mensen om? Bij een club is dat soms echt... je wilde niet weten hoe je zeker jongen. Kijk, je moet sterk in je schoenen staan. Altijd. Maar als je jongen, dan als er druk wordt opgezet vanuit medische staf of technische staf dat je moet spelen. Ja, zeg maar eens dat je niet gaat spelen. Maar dat gebeurde dus bij Heerenveen. Er werd wel degelijk druk uitoefenen op die als jonge jongen. Dat is wel iets waarvan ik zeg, dat had ik... uiteindelijk, ik neem alle verantwoordelijkheid zelf. Maar dat vond ik achteraf, nu als ik erop terugkijk, denk ik had anders gekund. Ja, ik vind nogal wat hoor. Ja, want wat hier verkeerd die een kind bijvoorbeeld? Nou ja, ik heb toen een spuit in mijn voet laten zetten voor die wedstrijd tegen ADO uit. Ja, dan speel je tegen ADO uit voor een competitie. Zet je een spuit in je voet om te kunnen spelen. Ja. Het slaat toch nergens op eigenlijk? Nee, het slaat nergens op. Nee. Maar ja, op dat moment, ja. En dat waren die interop bij de Haan zelf? Nee. Maar dat was wat geweest. Ja. Maar dat is natuurlijk ik wel logisch, want als jonge speler, die gist ik mij en de things dat het erbij zet en dat het, maar inderdaad, als er wat. Nee, ik verwijt het hem ook vol dingen, want natuurlijk. Maar gebeurt het dan vaker, jongens? Gebeurt dat vaker? Ik zal niet de enige zijn, tuurlijk niet. Maar het is ook niet altijd. Er zal vast altijd een verantwoorde overweging genomen moeten worden, en dat gaat niet ten koste van alles natuurlijk, maar hoe wie dat in Engeland dan? Waar sterk pusht? Daar waren spuitjes dagelijkse kost voor de wedstrijd. Oh, ja. Niet bij mij specifiek, maar bij veel spelers. Ja, maar toen heeft voetballen, net elke niet weet dat, bij Sheffield Wednesday. Het hoogste niveau in Engeland, Championship. Ja, daar was... het is gewoon... Uiteindelijk is het gewoon een bedrijf. En uiteindelijk moet er gewonnen worden. En als de trainer denkt dat hij je nodig heeft, dan gaat die trainer ervoor zorgen dat jij speelt. Of je moet zelf zeggen van... Ja, ik speel niet. Maar dan zitten er soms ook weer consequenties aan. Want dan laat je of je team of je trainer in de steek. Nou ja, het kan ook zijn dat hij zomaar zegt van... jou heb ik niet meer nodig. Nee. Is dat wel eens gebeurd? Bij mij persoonlijk niet. Maar wel, ik heb het wel bij jongens om me heen gezien, ja. Die hier gewoon een blessure en die zijn wij willen geen spuit erin. En toen konden ze gewoon de komende weekend op de bank zitten. Nou, die zaten niet eens meer op de bank. Oh nee? Nee. Op de tribune? Ja, die zaten net bij het tweede, ja. Die zag je gewoon niet meer terug. Die zag je niet meer terug. Nee. Dat is toch dat is echt best, eigenlijk. Maar vierde wiet wel leuk in Engeland. Ja, zeker. Het was niet alleen... Maar nee, maar kijk, je maakt zo wel dingen mee. En dat is uiteindelijk... als ervaring is het hoort er gewoon bij. Ja, het is wel een fantastische competitie natuurlijk, Championship. Als die clubs... maar Sheffield Wednesday, die woe echt omheen, hè? Die woe naar de Premier League. Ja, toen ik kwam, hadden ze net de play-offs voor de Premier League niet gewonnen. Toen was het doel echt van, we gaan doorpakken. Ja. Uiteindelijk werd het niet beter. We zijn gedegradeerd, zeg maar, een paar jaar later. Dus het was wel de intentie, ja. En hoe speelt de Grutte concurrent wel in de Premier League? Ja, eigenlijk ging het, zeg maar, het idee was dat het zo ging. En toen ging het juist, die kwamen uit League One en die gingen omhoog. Meteen door. En wij gingen beneden. Dus. Ja. En dan wist ik een Jury Jonge natuurlijk, toch? Want volgens mij hebben ze 3 miljoen voor dat betalen. Ja.
Ja, dat is veel geld. Ja, de hele begroting in 2018 was weer gedekt. Waarschijnlijk wel, ja. Ja, toch? Het hele begrotingstekort was geen probleem meer. Ja, ze hadden een gek gevonden die 3 miljoen wilde betalen, ja. Maar dat wie toen dat toch... Want ik bedoel, dat wie toen ik nog maar de vraag met die keuringen zou dat Ollie wel... Had die transfer wat ook in kon. Ja, dat was op de laatste dag was dat twijfelachtig, ja. Maar ik wilde echt heel graag weg, dus ik was echt blij dat het... En Heerenveen en ik. En Heerenveen wilde heel graag dat bedrag hebben. Ja, dus ja, die waren ook blij dat het doorging. Ja, maar ik kan me dat nog heugen. Nevens mij wie dat bij ADO Den Haag. ADO Den Haag. Ja. En toen die dus toen nevens mij al net meer mooi. Ja. En toen zeg ik nog in de catacomben, zeg ik Gerry Hamstra nog met die praten. In de catacomben van het, wat is het? Het Kyocera stadion, had ik niet gekend. En dan zien je hem achter een klap door met elkaar te praten. En dat ging natuurlijk van, dat ging hoe Sheffield Wednesday, dat kon je niet missen. Klopt. Ja, dat ging over de transfersom. Ja? Ja. En wat zei Gerry toen? Van, ze willen er 3 miljoen voor geven? Nou, ik zei... zeg maar meer dan 2 miljoen voor met een 1-jarig contract en een speler die, een verdediger van Heerenveen, centrale verdediger, mag je blij zijn als je 2 miljoen krijgt. Zo stond ik erin. Zeg maar dat is natuurlijk vanuit ook eigen belang. Doofmoeders graag naar Engeland. Precies, ja. Dus alles daarboven was voor mij al van, hoe kunnen jullie dat niet? Nou ja, dat is ook het goed recht van de club natuurlijk. Om daar, dat Geert van Thun net bepaald dat Henk de Jong bloot, zou bepaald Stoon net in eigen vraagprijs bij Heerenveen. Exact. Nee, ja. precies. Ja. En dan heb je nog het geluk dat het Engeland is waar wel wat budgetjes zijn. Ja, zeker. Ja, die konden wel totaal die doen we er wel bij. Ja, maar die waren blijkbaar ook in paniek of zo. Die hadden ook een speler nog nodig. En uiteindelijk kwamen ze dan bij mij uit. Ik was niet de eerste, anders waren ze in het begin wel gekomen natuurlijk. Maar is het dan wel een dream die uitkomt? Voetballen in Engeland? Ja, zeker. 100%. Ja. Dat is wel... Engeland dat ademt voetbal natuurlijk. Ja. Dat is het beeld wat je hebt. En als je daar dan zelf ook tussen mag lopen, dat is wel een droom die uitkomt. 100%. Ja, mooi. Mooie club. Ja, wat doe je nu eigenlijk? Ik ben eerst even aan het afkicken geweest van voetbal. Echt letterlijk. Zo voelt het ook echt. Ja, het is ook gewoon een soort van... Het wordt ook een soort van verslaving. Ja. En dat op een goede manier, hè. Begrijp me niet verkeerd. Maar dat is ook het is wel je leven, hè? Ja, alles draait om voetbal. En het is je jongensdroom. En het is ook, in principe is het ook het mooiste wat er is. Dus op het moment dat er dan ook niet meer is, moet je wel een andere manier van leven gaan vinden. Ja. En dat lijkt me hartstikke moeilijk. Ja, was ook wel een zoektocht. Zeker. Ja, zeker. Maar dat is een ziektocht, dat is verleden tijd. Ja, maar nu het antwoord op de vraag, wat doe je nu? Ik ben met iets leuks bezig. Dat kan ik nog niet te veel. Ik heb het idee dat hij er stevig omheen staat te kletsen. Namelijk dat Joost, dat heeft in die voetbalcarrière 10 jaar lang op die tossen bieten matten. Koest net alles vertellen. Nou best voetballer en ook is nog net alles vertellen. Maar Jurgen Streppel, is het weer Jurgen Streppel? Waar zit hij? Zit hij achter die binnen? Jurgen Streppel, technisch manager bij Helmond. En wat gebeurt er? We staan bovenaan, toch? Hè? Ja, alsjeblieft. Ja, een goede technisch manager. Zeker. Ja, hij was ook trainer toch nog daar geweest, of niet? Hoe is dat, hij is ook een trainer en toen is hij technisch manager. Maar goed, we dwalen hoor. Wat is er aan, Joost? Nee, ik hoop dat ik het binnenkort met jullie kan delen. Want dat is, ik zou het graag delen, maar dat laat ik nog eventjes. Maar wel in de voetballerij? In de sport. Niet in de voetballerij. Oké. Mooi. Dat is mooi. Ja, dat is mooi toch? Ja. We gaan weer even naar Cambuur. Cambuur dus naar uit Den Haag, Doelmeister Hinnen. Ik hem Jochen Oeren. Ja, ik bedoel, Dook Kleijs door IJsselmeervogels. Stel dat het er in Den Haag verlengingen strafskoppen wordt. Ik sla die nacht door. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Maar ik zou zeggen, Sander van der Heijden had wel eens om deze tafel zitten. Jongens, Cambuur pakt toch nooit de beker. Het weer leuk in NEC, maar lid hem erin. Het gaat om de competities volle belangrijker. Het is te volk punten kost bij Cambuur. Dat hele bekeravontuur van vorig jaar. Het wie hartstikke mooi. Het wie een spektakeltje in NEC. Ik snap nou, ik weer om als toon het vierde kamer is als Hurgriep fjouwen. Wat is dit dan voor waardeloze instelling? Je bent er toch sportman? Je wil het heest helberen. En ik bedoel, het is net zo dat je 8 keer in zo'n dag een voetbal in maakt. Je speelt je 12 wedstrijden in een week. Nou, je staat een pot verdikken elke dag op het trainingsveld. Dan kun je 12 wedstrijden in een week spelen. Oké, als dat zo is van een kerel. Dit is praat van een kerel. Je hebt ook komt van de training van SC Cambuur. Dus ik neem aan dat Cambuur met de sterkst mogelijke opstelling speelt. Let ik zeggen dat Henk de Jong iets meer op die spoor zit. Toch wel, hè? Toch wel. Van mij. Ja. Waar zit er op de goal? Gaat Reiziger keeper? Ja, hoor, daar hebben we het al. Daar hebben we het al. Er binnen, Pauls is er net. Diemers is net helemaal fit. Die natuurlijk zit op de bank. Ja. Dan is er nog Balk? Nee, die is er wel. Alhaft is blesseerd. Die doet naar mij. En onze grote vriend Afolabi.
Die is wel fit, maar die zal op de bank beginnen, denk ik. Het zou misschien dat hij wel vreed in jong AZ wel een basis plakt. Kieftenbelt zal starten, denk ik. Ja. Ik ben toch bang dat Rulke beginnen gaat. Oh, dan nemen ze het dus net serieus. Nou ja, ze zeggen dat ze het heel serieus nemen, maar Tageliek wil haast de helft van je ploeg wisselen. Dus dat zit misschien wel wat heks. Dat signaal is duidelijk. Ja. Nou goed, ja, en dan Heerenveentje, de IJsselmeervogels. Ja. Dat maakt toch, ja, je zei ze altijd van dat moeten de profs dan gewoon winnen kunnen. Maar ook is het uit ervaring. Hoe lastig gaat het soms die werken? Het zijn wel lastige potjes, maar ik denk wel dat Heerenveen wint. Ja, denk ik wel. Dat is een keer bij AFC wist nog? AFC. Maar het mooiste scoreboard van Nederland. Zie je dat toen net bij de familie van Joey Veerman? Ja. En toen kreeg ik nog snoepjes. Die waren uitgedeeld door de vriendinnen van Joey Veerman. Die echt sampoeder met al je snoep. Ja. En hij klaagde stenen benen. De hele boel hier verbouwd. Dus ze hebben niet eens een scorebord. Het is echt staat gewoon door het mooiste scorebord van alle amateurvelden. Maar hij zag het niet. Dat verhaal moest even vertellen. Nou ja, Geert die zie weer voor de radio. En die zei van, welke minuut zit hij in? Nou ja, ik zit daar wat te ziek in. Ja. En mij kon het scorebord net vinden. En het is een prachtig verbouwd complex. Het is echt heel erg mooi van AFC. Mooi. Op het juiste stukje van heel Nederland. Onvoorstelbaar. Ja. En toen zei ik van de radio, of de Geert zei, misschien zit het achter die dan, het scorebord. Ja. Dus ik zocht om me heen. En ik heb nog nooit zo'n mooi scorebord zien. Section meter bij section meter. Het grootste scorebord van heel Nederland zit bij AFC. Maar ik zie er bij de recht niet aan. Maar Andor die zat bij Dordrecht onlangs. Ja. En dat is een bijzonder fenomeen. Ja. Want dan hangt er zo'n, wat is het, een reclamebord? Ik weet het eigenlijk niet. Voor die tribune. Daar heb je het dak van de tribune, hangt zo'n bord voor. Ja. En dan zie je dat scorebord niet. Dan heb ik ook werkelijk 3 kwartier moeten zoeken. Waar is hier in hemelsnaam een scorebord? Ja. Want je zoekt dat toch. Je zoekt toch waar dat zit. Ja. Maar dan moest ik dus zo. Dus dan zat ik dus en ging ik zo. 36e minuut zei ik dan. En dan kwam ik weer omhoog. Zijn AFC woont trouwens Heerenveen Wold. Toch doelpunten van Henk Veerman. Die dus eerst op de bank zet. Die startte Johnny niet, Jansen. Die mocht net starten. Nee. Dus, maar dooddenks van Heerenveen. Maar dat wel opredden. 0-2 denk ik. Ja, denk 0-2. Denk het ook. 2 keer Trensko. Nicolescu denk ik wel. Die gaat daar in dat zo'n wedstrijdje schiet hij er wel weer een paar in. Denk ik. Ja, toch? Ja, heel mooi. Jongens, en Dogi is komende vreed weer naar Jong AZ. Dat wordt weer een feestje, toch? Dat is mijn favoriete, dat zijn mijn favoriete locaties. Kijk, collega Ander Faber die zoekt zo zijn momentjes. Jongens, zal ik je vertellen bij welke wedstrijd ik onkomende sneur zit? Nou? Valencia, Real Madrid. Oh, kijk eens. Ja, dat is even een orde. Nou, dat kunnen we. En dat is bij Jong AZ Cambuur. Ja. In Weidewormer op het trainingscomplex van Jong AZ. Nou, maar goed. Ik bedoel, Jan Sierksma, verste haker, die jet dit. Dus die zal de koffie voor de klis. Die zul je met alle EK's behandelen. Eén ding tegen Jan Sierksma zeggen. Ik heb wel even wat persoonlijk, pak de camera. Pak de camera, Jan Sierksma. Want het is, ik stond vorig jaar te interviewen, Jan. En toen stierde er een lamp boven mij en die knipperde. Kutbeelden. Ik zeg het maar even rechtuit. Dus repareer al verdorie die lamp even. Dan heb ik tenminste iets van licht als ik een interviewmaatje nou ren. Ook weer geregeld. Dank u wel, Arjen. Alsjeblieft. Jongens, we zijn daar onder overdenkingen. Joost, de overdenkingen. Je moet kiezen. Okay. En we komen er net op waarom. Maar de eerste is verkeerd. Cambuur wint van Excelsior. Het lek is boven. Wat denkt je? De directie had gelijk, top 5. Of toch Henk had gelijk, top 8. Ik hou het voorlopig op top 8. Top 8. Ja. Goed, dan Andor, Doogistmoor, naar Oudenhaag. Dan begint Jochenoeren. Naar verlenging en strafskoppen. Bist je voor of naar Tolven thuis? Nou, ik zonder verlenging en strafskoppen naar Tolven. Naar Tolven. Ja. En de laatste is voor Joost. Joost, iedereen weet het nog. De twaatje in Argentinië van Wout Weghorst? Of toch liever de treien van Dijtje in Cambuur? Wout Weghorst. Toch wel? Ja, dit verrast ons. Dit verrast ons. Nee, maar Nederlands elftal, dat is toch wel even op WK. Dat is toch even een andere koek. De andere koek. Andere koek. Jongens, maak je met dankzij en speciaal dank voor jou, Joost. Vond het hartstikke leuk dat je er hier is. Dankjewel. En leuk. Ja, wij ook. Kom maar geheel wederzijds. Ja. En na je weekend, dan ben wij er vanzelfs weer. Dan als gast Geert Jelle de Vries. Waar wit ont na je weekend. Dag.